Hartstikke leuk als je naar een video. Goeiedag meneer. Mag ik je wat vragen? Johannes volteert. Je moet de pennen, Jogo. Nou, ik denk, ik kan gelijk even vragen aan die meneer, maar je moet er strol in. Hè. Hartstikke leuk om te zien. Laatst zie ik een hele leuke video met ons met natuurlijk. Is die bij de Poys kaarten te verzamelen. Nou, hartstikke leuk. We gaan namelijk in onze brievenbus, Juster, hier wel al die kaarten voor van de Poys. Dus dat is hartstikke leuk voor ons met, want dan gaan ze wat extra centen voor het cirkel om dat te verbouwen. Dus mocht je nog Poys kaarten hebben, ze kennen gewoon bij ons in de brievenbus hier, nummer 24 op het Zuiderplein. Misschien staan de camera daarin, hè? Dat is nummer 24. Daar kennen ze gewoon in de brievenbus daar, het grieze ding daar aan de zijkant. Voor degene die net weet wat een brievenbus is. Kennen ze gewoon de Poys-regels gewoon inwan. En dan komen ze bij ons met. En dan kunnen ze daar het cirkel in de Westerheen verbouwen. Geweldig. Ik moet even naar het stadskantoor daar. Om een formulier op te hebben bij de gemeente, zodat de betaling van de gemeentelijke aanslag goed gaat. Want dat gaat net goed, want ik heb een herinnering namelijk. Dus, maar het gaat net goed, hè? Mijn herinnering. En ondertussen kunnen we ons meesten vragen hier, hè? Die kunnen we ons interviewen. Ik heb een vragen wat mij gaat. Het is vakantie, dus ik ben de meesten niet op straat, hè? Het is juist het wel. Afgeladen vol hier. Hier naar de oren kom ik hier. Dat is net naast hier. Maar het is ook net zo laat, hè? Het is nog maar, hoe laat is het? Een half uur of zo, iets voor half. Het is een mooie Audi. Oh, wat een ding, joh. Quattro. Dat is hier niet mijn winkelwijntje hier. Geen? Nee, ik kan wel even vragen met het winkelwijntje. Denk ik op mijn vrouw. Zie meneer, een winkelwijntje. Goeiedag meneer. Je bent een boodschap moet doen? Wie de action hier? Nog een action dan, hoor. Dan een 4. Fort. Maar hij is wel in action, hè? Hij is wel in actie. Mooi even bij het wijntje. Je zoon had zei dat het een beetje diefstal is, hè? Om zo'n wijntje aan mij te nemen. Houd de dief. Ik denk het. Ik zie die meesten die zeggen naar dat kunstwerk daar. Ik weet eigenlijk niet precies wat het is eigenlijk. Zullen we erin herinneren? Misschien kan die mensen iets vertellen wat het is, want ze maken er foto's van. Dus. Wat is het precies? Deutsch. Sorry? Wie bitte? Wir sind Deutsch. Oh, sind Sie Deutsch? Ja, Und woher kommen Sie aus Deutschland? aus Eutin, nördlich von Hamburg. Ah, okay. Ich habe gehört etwas gestern. 1. Mai in Deutschland, dann gibt es große Fest. Ja, Gewerkschaft. Ja. Und ich habe etwas gehört mit Karren, dann haben Sie Karren und dann machen Sie etwas auf mit, ich weiß nicht genau was, aber... Bei uns nicht. Oh, bei ihr nicht? Nein, Sie kommen aus Hamburg? nördlich. Schleswig-Holstein. Ah, okay. Nou, een schönen Aufenthalt hier in Leeuwarden. Danke. Oké, tjus. Maar dan zou dit kleer wezen, hè? Dus dan maak je een soort van BM, hè? Bjerke-BM, hier, bankjes kunnen zitten. Het is echt een soort iets parkje hier, hè? Midden in de stad. Dat daar is ook wel een soort van, ja, zoals ik zeg, een soort parkje met een BM, daar kun je zitten, maar het is toch wel heel stinnig, hè? Dit is wat meer, nog iets meer natuur. Of natuur, dat is nog een heel groot woord, maar in ieder geval iets meer green. Goeiedag meneer. Goed, hier hebben we meneer Vlogger. Ja, hoe is het met jou? Nou, hartstikke goed, jongen. En maar ik vraag hoe het met jou gaat. Ja, maar mij gaat het op zich echt wel best, jawel. Oké, nou, zijn mooi horen. Ja, hè? En we hebben je onderwijs het daar dan? En hoe, we hebben een praatje over houden. Mijn commissielid die is nooit naar huis. Oké. Waar praat je van hoor? Nou, we hadden hier even nog aan. Ja, wat vind je ervan? Nou, ik vind het mooi. Maar we zijn al, hoe lang blijft dit mooi? Oh, wat dan? Nou, vernielen. In de brand steken. Oh, heel dramatisch. Dit hufterproef. Nou, waarschijnlijk net een BMW zo'n algemeen, dat is al iets een BMW net hufteproef natuurlijk. Eén keer een beetje in ons koppen en dan is het klaar. Dan mag je die bankjes zien, zijn mooi. Ja, die is nou hartstikke mooi. Nou, en dan van december dan komen je weer... Ja, maar waar zei het nog dat diepen gaat? Misschien horen het wel samen met al die hekken eromheen. Maar even er een En, eerst met het gas even natuurlijk rondkomen. Nou, wat ik wel vind, dat dit er verderop, bij de wagen gaat natuurlijk ook wat zo'n green stukje maken. Ja. Maar dan hing je al die, een soort van zwerven meestal om. Ja, ik word dat woord net broeken. Wat wil je opbroeken dan? Nou, van die drankorgels. En drankorgels. En die zwerven. Nou ja, met alle respect natuurlijk. Ik ben misschien mensen die wat minder high in het leven. Maar ja, ze beginnen wat om te hingen. En ze zwaar soms wel veroorlijst natuurlijk. Maar ja, ik denk dat dit meer is van de studenten. Dan kan ze Ken ik drankorgels wijzen, hè? Nee, dat is ik zo. Dan kan ze een boet even wat leren. Even in de boekjes zien. 100 genot van een
kanon, Grols kanon of zo. Nou, ik ben blij dat ik die weer eens even show. Want ja, en hoe is verder alles wat knap drukte? Ja, hij had het wel in de vingers. Ja, soms wel, soms net. Het wisselt wat. Ja, dan herstelt. Het is stagiair, dus ja, hey. Oh ja, ja dus. Nou, verder had ik geen ijs meer. Maar ik ben nu op weg naar huis. Nou ja, ik ben al bijna het gemeentekantoor, het stadskantoor, hoe heet het ook weer? Net gemeentehuis, maar het stadskantoor. Waar is dat? Dat is bij Ordehouw. Oh ja, daar is nou heen. Ja. Sorry? Wat? Oh ja, oh nou. Nee, net voor nee. Nou, ik ga verder. Nou, goeie reis. Ja, dank je wel. Ook succes en de krant, net via de krant lezen. Nee, dat mag ik alles opschroeven, hè? Je schroeft alles op een krant, hè? Maar dat is alles links krant, toch? Nee, maar ik moet vaak dingen opschroeven dat ik onthouden moet. Dat schroef je in die krant, ik raad er op een fiets. Ik heb hier een pen. Ja. Dus, en dat ik iets net, ik wil wat minder, dus dan mag je alles opschroven. Dat is een beste pen, hoor. Nee, maar hij doet het. Wel echt van de gemeente Leeuwarden, zeg maar. Nee, toch? Nou, je mee goeie reis. Ja, heel erg, hè? Ja, nou, oké, jongen. Hoi. Die checkscooter zit je van echt al 12 weken eerder. Nou zeg ik je laatst ergens een bord in de stad staan van de AFAC of zo. Dat is zo'n dienst. En die roemen dan fietsen en bromfietsers die erbij. Die roemen ze op dat dit lang ergens stilstaan. Hoe zou het met deze checkscooter gaan? Want ik weet nog dat ik je vorige week nog een story van maken had. Dat er wat poep op het handvat zit. Hè? Nou, die zit hier nog steeds. Maar zou dit dan verwijderen worden? Deze checkscooter alweer. Dat iets van, nou, dat leven we dan maar gewoon staan de hele tijd. Want dit zit hier inmiddels ook al... nog meer dan een week eerder. Ze valt je van alles op in de stad, hè? Je kan wel heel daar rondrennen en dan valt je van alles continu op. Nou, misschien mag ik dan een soort van stadsverslagjouwer wezen. Heel daar wat rondrennen en dan zien wat erop valt. Oh, bliksem. Ik vind het ook altijd zo'n gevaarlijk kruispunt, dit. Gevaarlijke rotonde, die vraag ik me. Die scooter ook, jongen. Die rit, kijk, die haast op in je in. Dus rennen gewoon even verder hier. Je zit waar meestal McDonald's eten. Dan gooi je lekker eten. Zo, je zit het eten. Zit je heel auto vol maar eten. Zo? Lekker eten. Ja, lekker iets smaken het wordt? Heerlijk. Wat eet je, joh? Wij eten lekker quarter pounder. Oh, quarter pounder. Dat weet ik altijd mijn favoriet bij de McDonald's, ja. Lekker hè? Ja, lekker vet. Heerlijk, heerlijk. Zo nou en dan is het echt lekker. Ja. Nou, lekker eten nog maar even, hè. Goede bekomst dadelijk. Dankjewel. Kijk, ja, dankjewel. Moet zien, hoi. Wat is uw favoriete snack bij de McDonald's? Nou, daar ben ik denk 30 jaar niet geweest. Is niet mijn ding. U bent er dus 30 jaar geleden wel een keer geweest? Ja, maar ik zou niet meer wat ik gehad heb. Oh nee? Geen Big Mac of zo? Nee, ik was er met mijn neefje en dat was eigenlijk voor hem. Dus ik zou wel iets in die stijl gehad hebben. Maar... dus... Bent u een snacker? Jawel, cafetaria. Maar McDonald's, nee. En wat is uw favoriete snack dan bij de cafetaria? Ligt eraan waar ik ben. Bij de Febo, Bami en speciaaltje. Oh ja. Maar en bij, weet het, in Vliet, daar, die hebben het zelf gemaakt, kroketten. Dus ja. Wat is dan uw favoriete snackbar dan? De Febo of gaat u liever naar het Vliet? Bij Vliet haal ik om de tijd van elk stukken 5 bevroren en die eet ik thuis. Wat haalt u daar? Bevroren? Bevroren snacks. 30 bevroren snacks. En, want ik woon in het archipel. Dus, en voor 1 of 2 snacks ga ik niet naar de cafetaria. Naar de kroeg wel, maar niet naar de cafetaria. Dus u koopt gewoon bevroren snacks daar en die maakt u dan thuis klaar? Ja. Oké, ik wist niet dat het kon. Jawel, natuurlijk wel. Maar er zijn dus dingen die ze in de winkel niet hebben. In de winkel haal ik ook frikandellen en zoiets allemaal. Ja, zo, ja. Maar, ja. Hebt u dat wel eens bij de Febo dan ook gedaan? Dat u vroeg van, hey, kan ik hier een speciaaltje kopen? Nou, bevroren hebben ze niet, hè? Ze hebben alleen maar dagvers. Ja, ze hebben dagvers, maar ik denk dat ze ook wel een diepvries hebben. Maar, ze hebben geen vriezer bij de Febo. Er zijn zulke kleine dingen en die kosten €3 per stuk. Nou, en dan ga ik voor 30 dingen ben ik 9 tientjes kwijt. Wat een dure hobby. Hey, ik ben wel reaal goed voor mezelf, maar ik moet een beetje... Oké. Nou, snap ik. Nou, bedankt voor het gesprek. Ja, goed. En nou ga ik naar de koffie, maar dat is ook een snack. Waar ga je naartoe naar de? Naar daar best naar de koffie. Even een koffietje. Nou, lekker. Nou, geniet ervan, hè. Oh, ja. Tot ziens, hoi. Hallo, mag ik je wat vragen? We hebben een beetje haast. Heb je een beetje haast? Oh, van waar de haast? Ask something, because we need to be at work in 20 minutes. Oh, and what kind of work? We dance here. Oh, dance. Oh, nice. What kind of dance? Contemporary dance. Yes. Nou, prima. Dan zal ik je verder niet ophouden. Veel plezier. Succes met Why the Roses. Today it's San Jordi.
Sorry? Sant Jordi, it's like a Catalan day celebration of love, and we give a rose and a book to the people we love. Okay. You come from Catalonia? Yes, I'm Catalan. Okay. Yes. Nice to hear. Well, have a nice day. You too. You do give a rose and a book to whoever you love. Oh yeah, that's yeah. Yeah, Oh, that. that's a good one. I will give it to my girlfriend. A rose and a book. That's amazing. Yes, yes. Like just like you have a rose and a book. And what kind of book then? Whatever you think it's gonna be liked by your love. So you I got this one. So yeah. Okay. Thanks for the tip. I will do that. That's a good one. Yes, it's a bit. And how is it called today? It's Sant called Jordi. San Jordi. Yes, you can. Saint Joris. Hoe sorry? I think we call him Sint Joris. Saint Joris. Dus een Sint is een saint. The dragon. The one that beat the dragon. Okay. It's everywhere in Catalonia, quite a thing. Also in the architecture, like you see. I saw a while ago. I saw something about Catalonia, but it was more like the people who climb on each other. Castellers. Yeah. Yes, that's also really. You do that too? No, I don't practice that. Okay. But it's really beautiful also, and it's also very nice because a lot of different ages gather together to do this like human castles. So I saw the small people or the younger people they go on top. yes, no, it's really mooi. Oh, mooi. Thank you. Yeah. Have a good day. Yes, you too. Bye. Thank you very much. Bye. Is je wat gaande, heren? Ah, goeie. Nou, ik had heel tinten voor mezelf. Heel tinten voor jezelf. Ja, het wordt donker, ja. Ja, heel zie je het podium. Die gebeurt aan, jong. Hey. Ik kan ook wel eens, jongen. Hey. We soppen terug. Ik vind het heel vol weer. Heel het podium vol. De hele zaal hier vol zit, toch? Het wordt donker, hè? Dan kan ik naar de boeten. Beter. Ja, nou ren er omheen. Ze is ik meestal daar. Ik zal eruit. Zo. We soepen terug, want we binnen aan het vol. Oh. Maklo. Money toe, verhuur, money touw. Zo. Zo, wat een ding, hè, Jan? Tenten hier, hij. Ik weet niet wat ze ervoor zeiden. Dat is leuk, het zou mooi wezen. Maar het moet een troffilmpje, hè? Ik weet net, jij zou het afvallen. Zo maar zien. Mooie tenten hier. Minder tenten. Al je dingen omheen, hè? Ze zwaar wel voordat je eigenlijk net het terrein op komt, meest. Ik neem gewoon dat die shortcut waar ik niet straks doorheen kan, dat die aan wordt dicht wezen zal. Hè? Ah, goeie. Nou, we zitten even te zien. Nou ja, wie voelen krijgt een soort van denk je er tussen. Ja, dat dacht ik al. Ja. Maar het is dus afsluiten en je moet je net wezen nou. Okay, Vreet de jongen. Dan komt je een heel leuk bandje en zo. Okay. En sneu. Ja, dan is het feest. Ja, ik zei daar een lied stinkje tussen. Ik denk, ik roep ook oud tussen. Je bent nummer 10 al, hè? Oh, nummer 10 al? Ja, nummer 10 al. Ja, eigenlijk in de koelkast van. Ik heb het derde voor u dan net. Nou, vooruit, ik neem alleen maar. Oké, nee, best. Ik denk wel even zien. Oh, ik zoek op bekend. Ja, geen Bart. Ja, nu in Huisgenoot, hè? Ja, wat Huisgenoot, ja. Ja, dat weer op Skroos, hè? Ja, op Skroos, ja. Nee, Skroos, ja. Wat doet die Bart, wat die onderwand? Wij ben hier aan het klussen. Je bent aan het klussen, hè? Ja, die hekken die hier staan, hè? Die komen je net vanzelf. Nee, die weet net zo hinnenwaaien. Nee. Hey Bart, jongen. Hoi. Hey, jongen. Nee, die waaien dan. Je komt via de entrance. Hier komt de head entrance. Daar ga je hem er nou uit. Ja, we gaan ook via de entrance weer uit. We gaan via de achteringang erin. Ja, je bent via de VIP-deck naar binnen. Ja, VIP. Ja, we zijn VIPs. Ik dacht, we zijn VIPs. We feel is al een beetje VIP. gate for you. Yes, thank you very much. Je doet maar tegen, dan rennen ze net naar binnen. Maar je hebt geen ik door de hoekjes zijn, hè? Ja, weet je ook rechts langer omheen waar de ingang is, joh. Nou, ik wens je hem succes. Ja, dankjewel. Hè. Succes. Je mag hem met opbouwen, hè? Jo, hoi. Nou, zit dan bij de vakkant. Zo. Oh. En wat hebben we nou dan? Vreed, hebben we hier dan Oldepop? Is dat jere? Sorry, is dat jere? Oldepop, dus we hebben hier Oldenhoven, toch? Of is dit Leeuwarden Muziekplein? Dat zal dan wel weer zaterdag werden, ja.
Hallo mevrouw, ben je wel eens aan het flexen? Oeh, ik spreek niet zo goed Fries. Ja, het is geen Fries, het is flexen. Flexen, dan ben ik alweer te oud. Millennial problems. Flexen. Hebt u vakantie? Nee, ik ben aan het werk. Oh ja? Ja. Op dit moment? Ja, ik heb nu even pauze, maar ik ga even een broodje halen. En wat voor werk doet u als ik vragen mag? Ik ben store-manager bij de Sissy Boy. Oh, de stoormanager. Net uit de hoek eigenlijk omlopen. Stoormanager zelf? Ja. Ben je dan de baas van de winkel? Hoe moet ik het zien? Dat is de baas. Ik heb ook een medebaas. Nee, we doen het met z'n allen natuurlijk. Maar de eindverantwoordelijkheid ligt bij mij dan. Want ik heb wel een trui van de Sissy Boy, maar wat wordt er dan nog meer verkocht dan? Banken, vloerkleden, eigenlijk alles voor in huis. En ja, kleding. Leuke accessoires. Op de een of andere manier staat de Sissy Boy niet echt bij mij op de radar. Ik weet niet waarom. Oh, we zitten er al heel lang. Al meer dan 25 jaar zitten we hier. Dus, Ja, zo lang al? sinds 1982 bestaat het. Dus hoe lang je hier zit weet ik niet precies. Maar ik dacht 25 jaar. Zoiets. Ja, ik weet ook niet meer wat ervoor zat inderdaad. Ja, ik ben inmiddels wel 40, maar... Van de Sorry? Velde. Of Van der Veld, staat hij voor? Ja, die zat hier voorin. Dus, Dat is waar ook, dat weet ik nog wel. Ja, klopt, ja. Ik heb al een boek gekocht, ja. Maar hebt u nu een lunchwalk of zo? Hoe moet ik het zien? een broodje walk. Ik geef het broodje weer heen halen en dan walk ik weer terug. En dan ga ik het even opeten. Nou, super. Nou, eet smakelijk dan. Ja, dankjewel. Fijne dag. Ja, dankjewel. Jij ook. Tot ziens. Hoi. Dit is de Sissy Boy. Die kost vroeger, daar weet ik nog wel kost erin. Maar dat is inmiddels zit er nog wel een soort van klap door, maar die gaat net hier. Jeetje, wat is dat? Ah, goeie. Wat de hel? Oh, dat is binnen iets ontlegen, joh. Nou, shit. Wat een lawaai, joh. Oh, ja, joh. Ik ben containers ontlegen, joh. Jeetje. Jeetje, wat een herrie komt er aan, hè? Zit er glas in of zo? Wat is dit? Hoi. Zo, ik ben ontlezen. Zit ik in werk? Get erin. Bedrijfsafval dit, hè? Dat is heel gekke dingen in, denk ik. Ah, goeie. Waar komt er een lawaai van, jong? Ah, Mark. Ja, Mark? Maar we wat leven in de brouwerij gaan, hè? Ja, daar heb je ook wel een punt. Ja. Hij wil dan hier dat meer net? Nee, nog niet. Mag nog krijgen, maar die krijg ik nog. Oh, zo kan ik zeggen, want er komt wel lawaai. Ik zie er eens in de steek, maar ik denk, wat galoer komt daar van ons steeds? Weer kaarten in de stegen, weer kaarten nog meer, hè? Oh, is dat nog een ijsje aan de Jerwaak niks? Nou, dat wil ik net zeggen. Nee, het valt aan inderdaad. Ja, je weg, hè? Succes! Zo'n hond. Dit ben een hond. Wat voor soort hond ben het? Labradors, dat ben het. Ik maar one way to find out, hè? Die meesten vragen, hè? Hallo, mag ik je wat vragen? Sorry. Mag u het vragen? Ja, Umfrage? Oh, het is in Duits? Ja, sind wir. Was für ein Hund ist das? Das sind Labradore. Oh, das sind, ja doch. Zweimal Labrador. Einmal Arbeitslinie und einmal ein bisschen Showlinie dabei. Weil ich habe gedacht, dass die Labrador etwas größer sein. Ja, es gibt unterschiedliche Labradore. Die sind zum Arbeiten da. Er soll Rettungshund werden, Personenspürhund, Mantrailer. Und er ist Familienhund. Ah, ein Familienhund. Ja, okay. Ja, okay, danke schön. Dann weißen wir das wieder. Im Fernsehen. Wie bitte? Komme ich jetzt im Fernsehen? Ja, genau. Ja, ich habe einen YouTube-Kanal. Das heißt der Frieske Vlogger. Ah, okay, super. Habe ich noch nicht gesehen, aber Nee, habe ich noch nicht gesehen. Da muss man gucken auf Internet. gut. Wunderbar, machen wir. Von woher kommen Sie? Nähe von Frankfurt. Frankfurt am Main. Oh ja, Frankfurt am Main. Ja, habe ich von gehört, ja. Wunderbar. Okay, nou, danke schön. Und noch ein... Viel Spaß noch. Ja, danke Ein schön. schönes Städtchen hier. Ja, Ihnen auch. Ja, danke. Danke schön. Tschüss. Hallo mevrouw, mag ik je wat vragen? Jawel. Nou, zo, ik... Ga je gang. Oh, oké. Nou, ik zeg je, dus hier achter jou, daar zit een bezet. Oké. Weet je waar het van is? Nee. Ja. Koningsdag, denk ik, of niet? Ja. Dat denk ik ook, maar we zijn wel waanzin. En het is zaterdag, pas Koningsdag. Is het net wat het betiert? Naar mijn idee wel. Ja. Oké. Oké, ja, ik zou daar niet aan gedacht hebben. Ik weet ook niet eens dat het zaterdag of zondag, weet ik veel wanneer. Zondag is het. Oh, nee, je is net zo stil bij Koningsdag? Ook, nee, helemaal niet. We zijn republikein. Oh, je bent niet koningsgezind? We zijn niet zo koningsgezind, nee. Je heeft een hekel aan Alexander? Nee, het gaat niet om de persoon, hè. Nee, het gaat om het idee, hè. Ja. Dat snap ik. Of een hekel aan Maxima kan ook, hè? Nee hoor, dat niet. Okay. Nou, best, prima. Dank u wel. Hoi. Zie je, dat is een Canadese vlagje, zeg.
Zullen we iets te krijgen aan met de bevrijding, denk ik. Waarom hingen hier nou Canadese vlagjes? Dat hangt samen met de bevrijdingsvaarten die georganiseerd worden. Die worden in het kader van 80 jaar bevrijding zijn er speciale vaarten. Die gaan van hier door de grachten heen en die komen dan uit bij het Blokhuispoort. Daar is op 8 december 1944 de overval geweest. Daar hebben ze 51 verzetsmensen bevrijd. En daar zetten we dan de mensen af. Onderweg krijgen ze het verhaal van de oorlog in Nederland. In Leeuwarden eigenlijk, het dagelijks leven zo'n beetje. En dan bij de Blokhuispoort overhandigen we de mensen aan de mensen van de Blokhuispoort. Krijgen ze daar ook een rondleiding. En omdat de Canadezen dus een grote rol hebben gespeeld in de bevrijding van Leeuwarden, hangen die vlaggetjes hier. Ja, inderdaad, ja. Ja, dus. Hebben we nog mee? Binnen er nog kaartjes? Ja, vrijdag zijn er voor de tweede vaart nog kaartjes en voor de volgende week ook nog. Ja, dit is niet elke dag, maar deze week, dus vrijdagmiddag, de eerste vaart is uitverkocht, de tweede vaart, er is nog ruimte. Dus, welkom. Nou, leuk om te hebben. Nou, succes met mij dan. Oké, graag gedaan. Want je ook in dadelijk op boord? Wij gaan nu op de boot. We hebben een rondvaart, ja. Dus. En je ook vertellen dan het verhaal of net? Ja, zeker. We hebben een schipper aan boord en altijd een gids. Dus dat is... Je bent de gids? In dit geval ben ik nu de schipper. Okay. Maar we wisselen altijd. Dat gaat om en om. We moeten allebei kunnen varen en we moeten allebei kunnen gidsen. Dus. Doe het verhaal. Succes. Ja, graag gedaan. En dankjewel. Ja, nog geen probleem, hè. Succes met de vaarten en de gidserij en de schipperij. Goeie. Ben je een stijgerbouwer of net? Nee, we zijn voetballers. Ben je voetballers? Ja. In het weekend, denk ik. Ja, in het weekend, ja. Ja, oké. Wat ben je voor dat ding? Wat ga je voor dat ding nou? Heb je een berg beklimmen of zo? Nee, die moeten wij gebruiken voor valbeveiliging. Oh, veilig, ja, inderdaad. Oh, dat voelt wel het ding zelf, maar de persoon is net. Nee. Het werkt dus wel? Ja, het werkt wel. Ja, ik shoot. Ja, goeie. En mooi stijger hier ontbouwen, heren? Ja, zeker. Ja? Ja, heel mooi stijgertje afbreken. Niet bouwen. We gaan hem afbreken. Oh, je moet hem afbreken. Hier kunnen we fort. Ja, geweldig. Ja. Dus in breken weer gewoon even om met z'n allen, heren. Ja. En moet er een aantal weer eens opbouwd worden, of dat net? Ja, zeker weten. Hij gaat gewoon met de lucht in. Ja. En wij dan? We de volgende keer? Dat weten we nog niet. Eerst maar eens aanbouwen. Ja, zeker. Ja. Snap ik. Nou, succes ermee, hè? Ja, je merkt, hè? Hoi. Ja, goeiedag. We zijn net geïnterviewd. Wat zei je? We zijn net geïnterviewd. Waar? Net eromee? Leeuwarden, wat was het ook alweer? Omroep Leeuwarden? Ja. En waar hoe dan? Over de paus. Of heb jij die opdracht ook gekregen? Ja, ik had dezelfde opdracht. Uit dezelfde school was ja, inderdaad. Ja. Nou, waar moet er naar je pauze worden? Ja, wat zeg je? Waar moet er naar je pauze worden? Nou, dat moeten we nog even zien. Dat bepalen wij niet, maar de kardinalen, hè? Ben je ook katholiek? Ik ben Rooms-katholiek. Jij bent ook katholiek. Rooms-katholiek? Nee, ik ben... Ja, weet ik. Ja, maar dat zei je, Rooms-katholiek? Ja, dat moet je dan zeggen. Ja, inderdaad. Maar jou ren ik al voort? Ja, nou, ik heb net die interview gegeven. Dus dan hebben we 2 keer dezelfde man op de televisie. Dat is toch niet zo aardig? Is dat niet goed? Er zijn meer katholieken. Hij is ook katholiek. Nee. Loopt hij weer weg? Ik ben protestant. Ja, ook prima toch? Ja, is dat wel goed? Ja, wat? Ja, protestant, doopsgezint. Nou, ook prima. Mooi geloof. Ja, ken je dat wel? Ja, tuurlijk. Maar nooit de tocht van ik moet overstappen naar doopsgezind. Jij staat ook niet aan een andere vader of moeder over, hè? Viel dat zo? Ja. Okay. Ja, prima. Ja, prima, hè? Dank u wel. Heb je iets moois? Ja, zeker. Ja. Ja, goed zijn. Wat brengt u hier in Leeuwarden? Ja, rust. Eventjes. Rust? Even een paar dagen er lekker uit. Vindt u dat hier een beetje in Leeuwarden, de rust? Jazeker. Hoe is het wel een drukke stad? Nou, met de Randstad vergeleken niet, nee. Hoe komt het de Randstad? Kan je dat niet horen dan? Ja, ik hoor het. Ja, een beetje Den Haag, een beetje die kant op, denk ik. Heel goed, ja. Echt Den Haag of... Daar ben ik wel geboren. Ik woon in de buurt van Den Haag, in het dorpje Pijnakker. Oh, Pijnakker, wel eens van gehoord, ja. Ik heb kennis in Wateringen. Ja, is ook in de buurt, Westland. Ja, Westland, ja. Nou, wat ziet u hier dan wat u thuis niet ziet? Ach ja, het is allemaal hetzelfde eigenlijk, hè. Ja, maar ja, we zijn er even uit. Ja. En in Sneek net geweest bij Weduwe Joustra. Lekker. Dat hebben we in het Westen niet. Dus ik heb daar even ingeslagen. Heel goed, dank u wel. Graag gedaan, fijne dag verder. U zit ook in het film hier.
Zo, dat is een collega. Of een concurrent. Die moet je besjoren, hè? Hallo meneer. Is het Chris van Finalized? Wat is dat dan, Finalized? Ik zit midden even in de shot. Ik moet net even een shot draaien. Rennen we toch in een shot, hè? Ja, dus ik zeg even een actie. Ja, kom maar. Oh shit. Oh, jongen. Ja, film je mee, jongen. Je had een dikke camera, jongen. Dat is ook een mooi spel. Had wie net. Wat voor dikke scherm hadden erop. Hey. Ze doen maar zo'n liet scherm doen. Oh, zo, die man die zit op zo'n horloge. Hij moet eens op tiert wijzen. Of is het betierd of is het led? Ik weet het net. Ja, zo is het. We spelen even een klein soort filmpje maken vandaag. We zijn bezig voor Knokken met je hart, boksgala. Maken we een soort promofilmpje. Over 2 weken is er een boksgala en daar gaat deze beste man die gaat daar boksen. En we maken even een soort promo-filmpje voor hem. Deze man gaat boksen? Deze man, ja. Het zijn amateurs zeg maar, die meedoen voor een boksgala. En die gaan geld ophalen voor Stichting Hartekind. Dus het zijn allemaal amateurs, maar het is wel echt heel leuk. Ja, en ik ben de cameraman die het mag vastleggen. Dus het is wel heel leuk, zeker. Ik zie een mooi spul, jongen. Wat is dit voor woord? Ja, dit is... nee, het is geen Red. Dat kennen veel mensen. Maar Blue? Nee, het is een Kinefinity. Dat is een cinema camera. Dus een beetje een professioneel ding. Dus, maar dit is een goed keer spul dan. Dit is ook een mooi spul, jongens. Jullie hebben het mooi voor elkaar. Ja. Maar ik zal weer even... Ja, nee, tuurlijk. Ja, succes, jongen. Ja, tuurlijk, jongen. Maar die man met boksen, hè? Ja. Jij bent boksen? Nou, ja, een beetje. Want ik zeg, joh, inderdaad, ik zo'n breed man. Ik kan helemaal boksen werden. Ah, nee, klopt. Nee, 5, 6 maanden in training en dan de ring in. Dus, ben je nodig al in training aan het? Ja, we zijn nu bijna een half jaar in training. Dus nog 3 weekjes, dan is het zover. Dan hebben we de ring in. Ja. Benauwd of zin aan? Nee, zin aan. Ja, zeker weten. Komt wel goed. Nou, super. Succes dan, hè? Ja, dank je. Okay, hoi. Leuk dat je hem zien aan. Dit is een video van de Frieske Vlogger. Vond het leuk. Dan toen omheen als meer en abonneren op de Frieske Vlogger. En ik show tot de volgende video. Keep on rocking in the free world. Geweldig.